wil je laten worden? Automonteur. Waarom? Omdat ik daar helemaal leven wil doen. Ja, ik wil profvoetballer worden. Waarom? Ja, ik zit al heel benieuwd voor voetbal. Ja. Het was mijn jongensdroom toen ik 4 jaar was. Heb jij dat als hobby? Wat? Heb je dat als hobby? Ja. Oké. Wat willen jullie laten worden? Ik wil iets met dieren. Ja, ik weet niet precies wat, maar iets met dieren. Ik wil iets met kapsen, make-up en zo. En waarom? Omdat ik gewoon een hart voor dieren heb en ik zou ze graag willen helpen. Omdat make-up is mijn leven, weet je, en daarom wil ik er iets mee gaan doen. Je moet wel stuur gewoon vasthouden. De pedalen? Dat is cool. En draai gewoon, kom op. We zitten gewoon achter in de auto, ja. Je hebt hier niet te versturen, hè. Ik wacht Nou, ik vond het eigenlijk heel leuk om te sleutelen. Toen ik op de basisschool zat, net zoals als jullie nu zitten, dan sleutelde ik al aan brommers. Dus ja, zo van lieverlee ben ik er eigenlijk ingerold. Het is hartstikke leuk om jongens wat te leren. En vooral over het bouwvak, over het timmerwerk. En waarom vindt u dat zo leuk om het hierover te hebben, over het hout? Ik ben, hoe heet dat, van huis af aan ben ik timmerman, dus, van oorsprong. En ik vind het hartstikke leuk met hout te werken, in de bouw te werken, met stenen, ook met verf, we maken hier ook meubeltjes. Allerlei onderdelen wat met hout te maken heeft, vind ik hartstikke leuk.